Goeiedag. Daar weer nog hè. Mijn deel 4 van hoe leer je die achterlijke rothond bier halen. Stap 4 is eigenlijk het combineren van alles wat we in de vorige stappen behandelen hebben. Dus als er alle facetten als er dat een beetje goed kan, dan ga je dus naar het koppelen van die handelingen. Nou, nummer 1 weer dus hoe brengt die hond het bierke naar de tafel. En ik zeg, we hebben het spreekwoordelijke bierke. Oh ja. Zou die eerder al zijn, dit is een blikje energy drink, maar vooruit. De hond die denkt dat het bier is. Oké, die stap 1 hebben we dus die in. Je zet het blikje hier dan. Zij blijft. En we zeiden, pak bier. En hij pakt het blikje. En hij brengt het naar de goed zo jongen, goed zo. Hartstikke goed. Ik denk nou, dan krijg ik nog wat. Maar ik krijg net altijd nog wat. Dan moet het volgende. Die hond die weet dat blikje maar naar de baas. Die hond weet echt dat die hoe de koelkast eten kwam. En dan is de tussenstap eigenlijk, ik ga hem naar eerst in. Ik ga er speciaal, oh jongen rustig. Je zijn terug. Ja, nou dat er, nou dat er een muziek niet zelf tegen. Kom eens even hier bouwen. Ga eens even af. Af. Ja, je vindt het leuk, ja. Je wil heel graag. Heel graag. Dit is dus mijn koelkast. Ik ga hieronder een vak. Hier zit ik ijsthee, maar dat maakt niet uit. En ik ga speciaal het plastic randje eraan halen. Dat hij kan al, als ik dit vol zet met bier, dan kan Bouke er mooi in voor je uitpakken. Dus je kan er makkelijk bij. Wat is nou, zeg maar, wat doe je nou als volgt? Die hond die weet, als ik het bier pak, dan breng ik het naar de baas. Dan zet het nou dus in een koelkast. Maar daardoor iepen. Maar daardoor nog iepen. En dan zei ze, Bouke, pak bier, hoppa, en hij pakt het eruit. En hij houdt het onder de baas. Simpel is dat. Nou, door het echt. Goed zo. Vet, achteruit. Ja, net krommelen. Zit. Oké, blijf. Oké, dan is dus de volgende stap. Die hond die weet al dat bierke staat in het laadje van de koelkast. Ze krijgt hier door hier, maar wat doen we nou? We laten de hond zien dat het ding erin zit. Dus je weet, hé, dat ding zit daar. Als ik dat ophaal voor de baas, dan ben ik koopman. Maar wat doen we nou? We doen die koelkast helemaal dicht. Maar wat denkt die hond? Ik weet hoe dat ding hier bij mij zit, maat. Dus wat doen we nou? We zeggen, pak bier. En hij loopt hem hier. Hij pakt hem, hij houdt hem en zegt, goed zo jongen, wat goed gedaan voor jou. Elke keer dat die hond iets doet, wat er daarvoor nog net kon. Nou, dat er hemzelf doet er hem al tegen. Goed zo jongen. Dat wordt een gewoonte, werd het op blijven. Dat mag het worden, maar een gewoonte worden. Elke keer dat die hond iets doet, wat er eerder nog net zo goed in had, maar ze hem ongelooflijk belonen. Als er iets doet wat er al koer, dan koer ze hem uit een troost wat aan. Maar in het begin dat hij echt snapt, nou ga ik iets doen, dit wie goed. En dat is bij elke stap, als er een blikje bij het houdt, jou met lekkers. Als er onder dingen, jou met lekkers, want dat werkt het gewoon. Oké, dan hebben we dus al zover dat hij door de koelkast diepen. Hij pakt het beker eruit, hij houdt hem mee en hij doet die koelkast weer dicht. Nou is er nog één ding wat op een gegeven moment die hond leren moest. Dat als je hier maar bezig bent, dan maak je weer stap 4 van. Hou nog een stapje extra, net. Oké, het allerlaatste om zeg maar deze handeling te perfectioneren, zal ik je hem even vertellen. Maar dat vertel ik je in deel 4.